Ja! Oh, dag Boompje, mag niet gezien. Oh, wil je met mij trouwen? Ik vind jou zo knap en lekker. Ik wil jou echt zo graag hebben. Vandaag ben jij bij mij. Ik vind u zo lief en knap. Oh, Rout. Rout. Je bent echt lekker. Ongelooflijk mooi en zo groot. Moet je jezelf nou eens zien. Oh, ik vind jou super schattig. En hier zo een beetje breder. Moet wel nog een heel klein beetje afvallen, maar oh, je bent echt een schatje. En al je broertjes en zusjes. Oh, we gaan trouwen, oké? Liefste Boom, wil je met mij trouwen? Ja, jee, goed gedaan, Boompje. Oh, ik vind jou zo lief. En ja, en als wij samen later Bomma en Bompa zijn, gaan wij dan naar onze kleinkindjes zeggen dat ze klein Boompje en groot Boompje moeten trouwen. En dan hebben we nog meer Bomma's en Bompa's in de familie. En dan zijn we allemaal hartstikke blij. En hoe lang ben ik nou al bezig? Een minuut. Ik vind jou super sexy. En later, hè, dan wil ik ook kindjes. En hoe gaan we ze dan noemen? Boompje en Boompje. Of Stronkje en Korsje. En oh, je bent super lief. En Boomsapje. En een Fientje. En Joske. En Pietertje. En Karootje. Ik vind jou super sexy. 60 seconden. Ik hou van jou. Oh, mijn Boompje. En hier een takje. En een blaadjes. Wacht even. Ik wil niet verder doen, meisjes. En ik hou van jou. Lief Boompje. Wil je nog een keer met mij trouwen? Nog één keer. En dan gaan we samen op huwelijksreis. En dan gaan we naar Hawaii en naar Afrika. En dan mag ik jou overal neerplanten in de grond. En als jij in de grond staat, dan, hoe lang ben ik al bezig? Nog 8 seconden. Als jij in de grond staat, dan ga ik jou zo hard kussen totdat jij doodgaat. Ja. Jij mocht niet Het is doodgaan. in orde. Jij wordt nog geen 40.